Wat er echt gebeurde die dag. Het was een rustige ochtend in een klein dorp aan de rivier. De lucht was grijs, maar niet koud. Er hing een zachte mist boven het water. Mensen liepen langzaam over de straat, met jassen dicht en handen in de zakken. Amir zat bij het raam van zijn kleine huis. Hij keek naar buiten, maar hij zag de straat niet echt. Zijn gedachten waren ver weg. Op de tafel lag een oude brief. Het papier was geel en een beetje kapot aan de randen. Hij had de brief al 3 keer gelezen. De brief was van zijn jeugdvriend, Karim. Amir en Karim waren samen opgegroeid. Ze speelden elke dag bij de rivier. Ze renden door de velden en klommen in bomen. Karim was altijd dapper. Amir was rustiger, maar hij volgde Karim overal. Maar op een dag vele jaren geleden ging Karim weg. Zonder afscheid. Niemand wist precies waarom. Amir pakte de brief weer op en las de eerste zin opnieuw. Ik weet dat het laat is, maar ik heb je nodig. Zijn hart klopte sneller. Waarom nu? Dacht hij. Waarom na al die jaren? Hij stond op en liep door de kamer. De vloer kraakte onder zijn voeten. In de hoek stond een oude kist. Daarin zaten foto's, oude boeken en kleine dingen uit zijn jeugd. Hij opende de kist en zocht tussen de spullen. Na een paar minuten vond hij een foto. 2 jongens stonden naast elkaar en lachten. Hun kleren waren vies van modder. Hun ogen waren vol leven. Amir glimlachte even, maar zijn ogen werden snel weer serieus. Hij herinnerde zich die dag. Het was zomer. Ze hadden gezwommen in de rivier, ook al mochten ze dat niet. Karim had gelachen en gezegd: we zijn vrij, Amir. Niemand kan ons stoppen. Maar iets was veranderd daarna. Amir ging weer zitten en las verder in de brief. Karim schreef dat hij ziek was. Niet heel duidelijk, maar Amir voelde dat het ernstig was. Hij schreef ook dat hij in een andere stad woonde, ver weg van het dorp. En dan de laatste zin. Kom alsjeblieft. Er is iets dat je moet weten. Amir sloot zijn ogen. Er was altijd iets geweest dat hij niet begreep. Iets dat hij nooit had durven vragen. Misschien had deze brief daarmee te maken. Buiten begon het zacht te regenen. Kleine druppels tikten tegen het raam. Amir stond langzaam op en liep naar de deur. Hij pakte zijn jas van de kapstok. Zijn hand bleef even hangen. Moest hij gaan?
Het dorp was zijn hele wereld. Hij kende elke straat, elke boom, elke stem. De stad waar Karim was, voelde ver en vreemd. Maar diep in zijn hart wist Amir al wat hij zou doen. Hij keek nog 1 keer naar de kamer. Het is tijd, fluisterde hij zacht. Toen opende hij de deur en stapte naar buiten, de regen in. De reis was begonnen. De regen werd sterker toen Amir naar het kleine station liep. Zijn jas werd nat, maar hij voelde het bijna niet. In zijn hoofd was alleen de brief van Karim. Het station was stil. Er stonden maar een paar mensen. Een oude man zat op een bankje en keek naar de grond. Een jonge vrouw praatte zacht aan de telefoon. Amir kocht een kaartje naar de stad. Zijn hand trilde een beetje toen hij het geld gaf. De man achter het loket keek hem kort aan, maar zei niets. De trein kwam met een hard geluid het station binnen. De deuren gingen open met een sissend geluid. Amir stapte in en zocht een plek bij het raam. De trein begon langzaam te rijden. Het dorp werd kleiner en kleiner. De huizen verdwenen achter bomen en velden. Amir keek naar buiten, maar zijn ogen waren vol gedachten. Hij dacht aan Karim, aan hun jeugd, aan die ene dag. Hij wist nog precies hoe het voelde. De zon was warm, de lucht blauw. Ze waren bij de rivier. Karim had iets gedaan, iets wat Amir nooit had kunnen vergeten. Amir sloot zijn ogen. Waarom ben je weggegaan? Fluisterde hij. De trein reed verder. Het landschap veranderde. Kleine dorpen werden grotere steden. Groene velden werden grijze gebouwen. Na een tijdje kwam er een vrouw naast hem zitten. Ze had een vriendelijke glimlach. Gaat u ver reizen? Vroeg ze. Amir knikte. Ja, naar de stad. Voor werk? Vroeg ze. Amir dacht even na. Nee, voor iemand. De vrouw keek hem aan, maar vroeg niets meer. Ze leek te begrijpen dat het een moeilijk antwoord was. Na een paar minuten zei ze zacht: soms moeten we gaan, ook als we bang zijn. Amir keek haar verrast aan. Ze glimlachte weer en keek uit het raam. Die woorden bleven in zijn hoofd hangen. De trein stopte bij een groot station. Veel mensen stapten in en uit. Het werd druk en luid. Amir voelde zich klein tussen al die mensen. Hij pakte de brief weer uit zijn zak en las de naam van de straat waar Karim woonde. Het voelde vreemd. Alsof hij een oud verhaal opnieuw begon,
maar zonder te weten hoe het eindigt. Toen de trein weer ging rijden, werd het rustiger. De zon kwam langzaam door de wolken. Een beetje licht viel op Amirs gezicht. Hij dacht aan de laatste keer dat hij Karim had gezien. Er was geen ruzie geweest. Geen groot moment. Alleen stilte. Karim had hem aangekeken, alsof hij iets wilde zeggen, maar hij deed het niet. En toen was hij weg. Amir opende zijn ogen. Deze keer ga ik luisteren, zei hij zacht. De trein reed verder, richting de stad, en naar een waarheid die al jaren verborgen was. Toen de trein stopte, voelde Amir meteen dat alles anders was. Het station was groot en vol geluid. Mensen liepen snel, met tassen en koffers. Er waren stemmen, stappen, en het geluid van treinen die kwamen en gingen. Amir bleef even staan. Hij keek om zich heen. Alles ging zo snel. In zijn dorp liep niemand zo. Hij pakte de brief weer en las het adres van Karim. De straatnaam was moeilijk. Hij sprak het zacht uit, alsof hij het wilde leren. Buiten het station was de stad nog drukker. Auto's reden langs, fietsen gingen snel voorbij en mensen praten hard. Amir voelde zich klein in deze grote wereld. Hij liep langzaam over de stoep. Hij keek naar de gebouwen. Ze waren hoog en grijs. Sommige ramen waren open en hij hoorde muziek van binnen. Na een paar minuten stopte hij. Hij wist niet welke kant hij op moest. Hij zag een man bij een kleine winkel. De man zette fruit buiten in kratten. Amir liep naar hem toe. Pardon, zei Amir. Kunt u mij helpen? De man keek op en knikte. Ja, natuurlijk. Amir liet het adres zien. Ik zoek deze straat. De man keek even en wees naar links. Ga rechtdoor en dan bij de tweede straat rechts. Het is niet vereniging. Dank u wel, zei Amir. Hij liep verder. Zijn hart klopte sneller. Hij was dichtbij. De straat was stil. Dat was vreemd, want de rest van de stad was zo druk. Hier stonden oude huizen, dicht bij elkaar. De deuren waren donker en de ramen klein. Amir liep langzaam en keek naar de nummers op de huizen. 10, 12, 14. Hij stopte bij nummer 16. Dit was het. Het huis zag er oud uit. De verf op de deur was kapot. Er was geen geluid van binnen. Amir stond stil. Zijn hand was dicht bij de deur, maar hij klopte nog niet. Wat als Karim niet opendeed?
wat als het te laat was? Hij haalde diep adem en klopte zacht. Geen antwoord. Hij klopte nog een keer, nu iets harder. Toen hoorde hij stappen. Langzame stappen. De deur ging een klein stukje open. Een vrouw keek naar buiten. Ze was niet jong, maar ook niet oud. Haar ogen waren moe. Ja, vroeg ze. Amir slikte. Ik zoek Karim, woont hij hier? De vrouw keek hem lang aan. Alsof ze iets zocht in zijn gezicht. Wie bent u? Vroeg ze. Mijn naam is Amir, zei hij. Ik ben een oude vriend. De vrouw opende de deur iets verder. Haar gezicht veranderde een beetje. Hij heeft over u gesproken, zei ze zacht. Amir voelde een schok in zijn borst. Is hij hier? Vroeg hij snel. De vrouw keek even naar de grond. Toen zei ze, ja, maar hij is zwak. U moet rustig zijn. Amir knikte. De deur ging langzaam open. En Amir stapte naar binnen, naar een verleden dat eindelijk op hem wachtte. Het huis was stil. De lucht binnen was zwaar, alsof de ramen al lang dicht waren. Amir volgde de vrouw door een smalle gang. De vloer kraakte zacht bij elke stap. Mijn naam is Leila, zei de vrouw rustig. Ik zorg voor Karim. Amir knikte. Dank u, dat u hier bent voor hem. Leila glimlachte even, maar haar ogen bleven verdrietig. Hij heeft niet veel mensen meer. Ze stopten voor een deur aan het einde van de gang. Leila draaide zich naar Amir. Hij is moe, zei ze. Soms praat hij, soms niet. Maar vandaag wachtte hij op u. Amir voelde zijn hart sneller kloppen. Leila opende de deur langzaam. De kamer was klein en donker. Er stond een bed bij het raam. Het gordijn was half open en een beetje licht viel naar binnen. In het bed lag Karim. Amir bleef staan. Hij herkende hem bijna niet. Karim was dun geworden. Zijn gezicht was bleek. Zijn ogen waren dicht, maar zijn adem was hoorbaar. Langzaam en zwaar. Amir liep voorzichtig naar het bed. Karim, zei hij zacht. De ogen van Karim gingen langzaam open. Even keek hij verward, alsof hij droomde. Toen bleef zijn blik hangen op Amir. Er kwam een kleine glimlach op zijn gezicht. Je bent gekomen, fluisterde hij. Amir voelde tranen in zijn ogen. Ja, zei hij. Ik ben hier. Er was een lange stilte.
alleen het geluid van adem en zachte regen buiten. Karim probeerde iets te zeggen, maar hij moest eerst diep ademhalen. Het heeft lang geduurd, zei hij. Amir knikte langzaam. Te lang. Karim keek naar het plafond. Ik wist niet of je zou komen. Ik wist het ook niet, zei Amir eerlijk. Maar ik moest. Karim draaide zijn hoofd een beetje en keek hem aan. Er is iets dat ik je moet vertellen, zei hij zacht. Amir ging op de stoel naast het bed zitten. Hij voelde spanning in zijn lichaam. Over die dag, vroeg Amir. Karim sloot zijn ogen even. Ja, over die dag. De lucht in de kamer leek zwaarder te worden. Amir herinnerde zich alles weer. De rivier. De zon. En daarna de stilte. Waarom ben je weggegaan? Vroeg Amir zacht. Karim opende zijn ogen weer. Er was pijn in zijn blik. Ik was bang, zei hij. Bang voor wat ik had gedaan, en voor wat jij zou denken. Amir voelde zijn hart sneller slaan. Wat bedoel je? Vroeg hij. Karim keek hem lang aan. Niet alles was zoals jij dacht, zei hij langzaam. De woorden hingen in de lucht. Amir wist dat dit moment alles kon veranderen. Hij boog een beetje naar voren. Vertel me, zei hij zacht. Buiten viel de regen harder tegen het raam. En in de kleine kamer begon een oud geheim eindelijk naar buiten te komen. Karim haalde diep adem. Zijn borst ging langzaam op en neer. Het leek moeilijk voor hem om te praten, maar hij wilde het toch doen. Je herinnert je die dag bij de rivier, zei hij zacht. Amir knikte. Ja, elke dag. Karim keek naar zijn handen. Ze trilden een beetje. Er was iemand anders, zei hij. Amir fronste. Iemand anders. Karim knikte langzaam. Ja. Een jongen uit het dorp. Shamir. De naam voelde zwaar in de kamer. Amir dacht na. Hij kende Samir. Hij was ouder, sterker en vaak gemeen. Ik herinner me hem, zei Amir. Hij was niet vriendelijk. Karim sloot even zijn ogen. Nee, dat was hij niet. Er viel een korte stilte. Die dag, ging Karim verder, toen jij even weg was, kwam hij naar mij toe. Amir voelde een koude rilling. Ik ging water halen, zei hij zacht. Ik was maar even weg. Karim knikte. Ik weet het. Het was niet jouw schuld.
Amir zei niets, maar zijn handen werden strak. Samir begon te lachen, zei Karim. Hij zei dat wij zwak waren. Dat we altijd samen waren, alsof we bang waren voor de wereld. Amir keek naar de grond. Ik werd boos, zei Karim. Ik zei dat hij moest stoppen. Maar hij kwam dichterbij. Karim's stem werd zachter. Ik was bang, Amir. Echt bang. Amir keek hem weer aan. Wat is er gebeurd? Vroeg hij. Karim slikte. Hij duwde me. Ik viel. Mijn hoofd deed pijn. En toen zag ik een steen. De kamer voelde stil en zwaar. Ik pakte de steen, zei Karim langzaam. Ik wilde hem alleen laten stoppen, maar... Hij stopte met praten. Amir voelde zijn hart bonzen. Maar wat? Vroeg hij zacht. Karim keek hem recht aan. Zijn ogen waren vol spijt. Ik sloeg hem, fluisterde hij. De woorden vielen hard. Amir voelde alsof de lucht uit zijn longen ging. Hij viel, ging Karim verder. Hij bewoog niet meer. Er was alleen stilte. De regen buiten klonk harder dan ooit. Amir kon niets zeggen. Toen jij terugkwam, zei Karim, zag je hem liggen, maar ik zei niets. Ik was stil. Ik was bang. Amir herinnerde zich dat moment. De jongen op de grond. Karim die niets zei. De angst in zijn ogen. Ik dacht dat hij gevallen was, zei Amir langzaam. Karim knikte. Iedereen dacht dat. En ik liet het zondag. Amir sloot zijn ogen. Zijn hoofd was vol. Waarom ben je weggegaan? Vroeg hij weer. Karim keek naar het raam. Omdat ik niet kon blijven, zei hij. Elke dag zag ik die plek. Elke dag hoorde ik die klap in mijn hoofd. Hij ademde zwaar. Ik kon jou ook niet meer aankijken, fluisterde hij. Amir voelde pijn in zijn borst. Niet alleen voor Karim, maar ook voor zichzelf. Je had het me kunnen vertellen, zei hij zacht. Karim knikte langzaam. Ja, maar ik was een kind. En ik was bang dat ik alles zou verliezen. Vooral jou. Die woorden bleven hangen. Amir keek naar zijn oude vriend. Zoveel jaren van stilte, van vragen, van pijn. En nu begon hij eindelijk te begrijpen. Maar diep van binnen wist hij ook. Dit was nog niet het hele verhaal. De kamer was stil na Karim's woorden. Alleen hun adem en de regen waren te horen.
Amir keek naar de vloer. Zijn gedachten gingen snel. Ik dacht altijd, begon Amir, maar hij stopte. Karim keek hem aan. Wat dacht je? Amir haalde diep adem. Ik dacht dat jij me had verlaten. Zonder reden. Alsof onze vriendschap niets was. Karim sloot zijn ogen. Nee, het was juist omdat het zoveel betekende. Amir voelde een steek in zijn hart. Maar er is meer, zei Karim zacht. Amir keek op. Meer. Karim knikte langzaam. Ja, iets dat jij niet weet. De spanning kwam terug in de kamer. Na die dag, zei Karim, kwam de politie naar het dorp. Amir fronste. Ja, dat weet ik. Ze vroegen iedereen wat er was gebeurd. Karim keek hem diep aan. Ze spraken ook met jou. Amir knikte. Ja, maar ik wist niets. Ik zei dat ik weg was geweest. Karim slikte. Ze geloofden je niet helemaal, zei hij. Amir voelde zijn lichaam strak worden. Wat bedoel je? Karim keek naar zijn handen. Ze dachten dat jij iets had gezien, of misschien zelfs gedaan. Amir schrok. Wat? Nee, dat is niet waar. Ik weet het, zei Karim snel. Maar zij wisten het niet. Amir stond op van de stoel en liep een paar stappen door de kamer. Dus, ze dachten dat ik... Hij kon de zin niet afmaken. Karim knikte zwak. Waarom heeft niemand mij dat verteld? Vroeg Amir. Karim keek hem verdrietig aan. Omdat mijn vader iets heeft gedaan, zei hij zacht. Amir draaide zich om. Wat heeft hij gedaan? Karim ademde diep in. Hij ging naar de politie, zei hij. Hij zei dat wij samen waren die dag. Dat we altijd samen waren. Hij maakte het verhaal anders. Amir keek hem verward aan. Anders. Karim's stem brak een beetje. Hij wilde mij beschermen, zei hij. Maar daardoor kwam er twijfel over jou. De woorden kwamen langzaam binnen bij Amir. Dus jouw vader heeft mij misschien in gevaar gebracht? Vroeg hij zacht. Karim knikte. Ja, maar niet omdat hij jou pijn wilde doen. Hij wilde alleen mij redden. Amir voelde boosheid opkomen, maar ook verwarring. En jij? Vroeg hij. Waarom heb jij niets gezegd? Karim keek hem aan, zijn ogen vol schuld. Omdat ik bang was dat de waarheid alles kapot zou maken, zei hij.
Voor jou, voor mij, voor iedereen. Amir bleef stil. Hij dacht aan al die jaren. Hoe mensen soms anders naar hem keken. Hoe hij zich vaak afvroeg waarom. En nu begon hij het te begrijpen. Ik heb altijd gevoeld dat er iets niet klopte, zei Amir zacht. Karim knikte. Je gevoel had gelijk. Er viel weer een lange stilte. Toen zei Amir, is Samir echt dood? Karim keek naar het plafond. Ja, fluisterde hij. De kamer voelde zwaar en koud. Amir ging weer zitten. Zijn hoofd was vol, maar zijn hart nog meer. 2 jongens. 1 moment. En een geheim dat hun hele leven had veranderd. Maar Amir voelde dat er nog iets was. Iets dat nog niet gezegd was. Hij keek Karim aan. Is dit alles? Vroeg hij zacht. Karim zweeg even. Toen zei hij, nee. Amir voelde zijn adem stokken. Wat nog meer? Vroeg hij zacht. Karim keek hem lang aan, alsof hij twijfelde. Alsof hij nog 1 keer kon kiezen om te zwijgen. Maar toen zuchtte hij diep. Na dat alles ben ik niet meteen weggegaan, zei hij. Amir fronste. Maar iedereen zei dat je de volgende dag weg was. Karim knikte. Dat klopt. Maar die nacht gebeurde er nog iets. De kamer werd weer stil. Ik kon niet slapen, zei Karim. Ik hoorde steeds die klap. Ik zag zijn gezicht. Dus ik ging naar buiten. Amir luisterde aandachtig. Ik liep terug naar de rivier, ging Karim verder. Ik weet het niet, misschien afscheid nemen. Of begrijpen wat er was gebeurd. Zijn stem werd zwakker. En toen zag ik jou. Amir voelde een schok. Mij. Karim knikte langzaam. Je zat bij de rivier, zei hij. Alleen. Je keek naar het water. Amir probeerde zich dat moment te herinneren. Er kwam een vaag beeld terug. De nacht, de stilte en zijn eigen gedachten. Ik was in de war, zei Amir zacht. Ik wist niet wat ik moest denken. Karim keek hem diep aan. Ik wilde naar je toe gaan, zei hij. Ik wilde alles vertellen. Waarom heb je dat niet gedaan? Vroeg Amir. Karim slikte. Omdat jij iets zei. Amir keek hem verbaasd aan. Wat zei ik? Karim's ogen werden donker van herinnering. Je zei, sommige mensen verdienen geen tweede kans.
De woorden vielen zwaar. Amir voelde alsof de grond onder hem bewoog. Ik herinner me dat niet, fluisterde hij. Misschien niet precies, zei Karim. Maar dat is wat ik hoorde. En op dat moment dacht ik dat je het over mij had. Amir schudde langzaam zijn hoofd. Nee, ik wist niet eens wat er echt was gebeurd. Ik weet het nu, zei Karim. Maar toen niet. Er kwam een traan uit zijn oog. Ik dacht dat ik alles kwijt was, fluisterde hij. Jouw vertrouwen, onze vriendschap, mijn leven daar. Amir voelde pijn in zijn borst. Dus je bent weggegaan, zei hij. Karim knikte. Ja. Zonder afscheid. Omdat ik dacht dat dat beter was voor jou. Amir stond op en liep naar het raam. De regen was gestopt. De straat was nat en stil. Al die jaren, zei Amir zacht. We leefden met dezelfde herinnering, maar met een ander verhaal. Karim keek hem aan. Ja. Amir draaide zich langzaam om. Ik was ook boos, zei hij eerlijk. Ik dacht dat jij mij had verlaten. Dat ik niet belangrijk was. Karim sloot zijn ogen. Je was het belangrijkste wat ik had. De woorden waren simpel, maar zwaar. Amir liep terug naar de stoel en ging zitten. Waarom heb je me nu geschreven? Vroeg hij. Karim keek hem rustig aan. Omdat ik niet meer veel tijd heb, zei hij zacht. En ik wilde niet sterven met deze leugen tussen ons. De waarheid was nu volledig in de kamer. Zwaar, maar ook helder. Amir voelde tranen in zijn ogen, maar hij liet ze niet vallen. Niet nog. En nu? Vroeg hij. Karim glimlachte zwak. Nu is het aan jou, zei hij. Wat je met dit alles doet. Buiten brak een klein beetje zon door de wolken. En voor het eerst in jaren voelde Amir dat het verleden misschien kon veranderen. Het licht van de zon viel zacht in de kamer. Het maakte de ruimte iets warmer, maar de sfeer bleef zwaar. Amir zat stil. Zijn handen lagen op zijn knieën. Hij keek naar Karim, maar zei niets. In zijn hoofd waren veel gedachten. Boosheid. Verdriet. Begrip. Alles tegelijk. Ik weet niet wat ik moet voelen, zei Amir eindelijk. Karim knikte zwak. Dat begrijp ik. Amir stond op en liep langzaam door de kamer. Hij keek naar de muren, naar het kleine raam, naar de stoel waar hij had gezeten. Een deel van mij is boos, zei hij. Niet alleen op jou,
maar ook op alles wat er is gebeurd. Karim zei niets. Maar een ander deel, Amir stopte even. Een ander deel ziet een jongen die bang was. Net als ik. Karim's ogen werden zachter. Ik was ook bang, zei Amir. Maar ik had niet de waarheid. Jij wel. Karim knikte. Ja, en ik heb die niet gedeeld. Er viel een korte stilte. Wat wil je nu doen? Vroeg Karim zacht. Amir keek hem aan. Ik weet het nog niet, zei hij eerlijk. Hij liep naar het raam en keek naar buiten. Mensen liepen weer over straat. Het leven ging door, zoals altijd. Samir is dood, zei Amir langzaam. Dat kan niet veranderen. Karim sloot zijn ogen. Maar de waarheid, ging Amir verder, die kan wel nog gezegd worden. Karim opende zijn ogen weer. Er kwam spanning in zijn gezicht. Bedoel je de politie? Vroeg hij. Amir draaide zich om. Misschien, zei hij. Of misschien alleen, de mensen die nog leven met dit verhaal. Karim ademde diep. Ik ben niet bang voor straf, zei hij zacht. Ik ben alleen bang dat het te laat is om iets goed te maken. Amir dacht na over die woorden. Misschien gaat het niet om alles goed maken, zei hij. Misschien gaat het om eerlijk zijn. Zelfs als het moeilijk is. Karim keek hem lang aan. En jij? Vroeg hij. Kun jij eerlijk zijn over hoe je je voelt? Amir keek naar de grond. Dat was misschien nog moeilijker. Na een paar seconden zei hij, ik weet niet of ik je al kan vergeven. Karim knikte langzaam. Hij leek niet verrast. Maar, ging Amir verder, ik wil het proberen. Die woorden brachten een kleine verandering in de kamer. Niet groot. Niet perfect. Maar echt. Karim's ogen werden nat. Dat is meer dan ik hoopte, fluisterde hij. Amir ging weer zitten. Maar we moeten iets doen, zei hij. We kunnen dit niet weer verstoppen. Karim knikte. Er is nog iemand, zei hij zacht. Amir keek op. Wie? Karim slikte. De familie van Samir. De naam kwam terug, zwaar en stil. Amir voelde opnieuw spanning. Weten zij iets? Vroeg hij. Karim schudde zijn hoofd. Nee. Ze denken nog steeds dat het een ongeluk was. Amir keek naar het raam. Dat betekende dat de waarheid nog nooit echt was verteld.
niet aan hen. Hij haalde diep adem. Dan moeten we beginnen daar, zei hij. Karim keek hem aan, een beetje bang, maar ook opgelucht. Ja, zei hij zacht. Samen. En voor het eerst sinds Amir de stad was binnengekomen, voelde hij dat hij niet alleen was in deze moeilijke keuze. De volgende ochtend was de lucht helder. De regen was weg. De stad voelde rustiger, alsof er iets nieuws begon. Amir stond bij het raam. Hij had bijna niet geslapen. Zijn gedachten waren zwaar, maar ook duidelijker dan eerst. Achter hem lag Karim in bed. Hij was zwak, maar wakker. Ben je er klaar voor? Vroeg Karim zacht. Amir draaide zich om. Hij dacht even na. Klaar. Nee, zei hij eerlijk. Maar we moeten toch gaan. Karim glimlachte een beetje. Dat is genoeg. Leila kwam de kamer binnen met 2 kopjes thee. Ze keek van de een naar de ander. Jullie gaan vandaag, zei ze rustig. Amir knikte. Ja. Naar de familie van Samir. Leila bleef even stil. Toen zei ze, dat is moedig, maar ook moeilijk. Karim keek naar haar. Wil je met ons meegaan? Leila schudde haar hoofd. Dit is iets tussen jullie en hen. Amir begreep het. Sommige dingen moet je zelf doen. Een uur later stonden Amir en Karim buiten. Karim leunde een beetje op Amir. Hij was zwakker dan gisteren, maar vastbesloten. De straat was stil terwijl ze liepen. Het huis is niet ver, zei Karim zacht. Elke stap voelde zwaar. Niet alleen voor Karim, maar ook voor Amir. Na een paar minuten stopten ze voor een klein huis. Het zag er eenvoudig uit. De deur was blauw. Er stonden bloemen bij het raam. Hier wonen ze, fluisterde Karim. Amir keek naar de deur. Dit was het moment. Hij voelde zijn hart snel kloppen. Zullen we? Vroeg hij. Karim knikte. Amir stapte naar voren en klopte op de deur. Even gebeurde er niets. Toen hoorde hij stappen. De deur ging open. Een oudere vrouw keek naar buiten. Haar gezicht was zacht, maar haar ogen waren moe. Ja? Vroeg ze. Amir slikte. Goedemorgen, wij willen met u praten. Het gaat over Samir. De naam veranderde haar gezicht meteen. Over mijn zoon. Vroeg ze langzaam. Karim stapte een beetje naar voren.
Ja, zei hij zacht. Over uw zoon. De vrouw keek hem lang aan. Er kwam iets van herkenning in haar ogen. Kom binnen, zei ze uiteindelijk. Ze stapte naar binnen. Het huis was warm en netjes. Aan de muur hingen foto's. Op één foto stond Samir, jong en lachend. Amir keek ernaar. Het voelde vreemd om hem zo te zien. De vrouw ging zitten en keek naar hen. Vertel, zei ze rustig. Er viel een lange stilte. Amir keek naar Karim. Karim haalde diep adem. Het spijt me, begon hij. Zijn stem trilde. Ik moet u de waarheid vertellen, over wat er die dag echt is gebeurd. De vrouw bleef stil. Haar ogen waren op hem gericht. Amir voelde de spanning in de kamer. Dit was het moment waar alles samenkwam. Het verleden. De pijn. De waarheid. En nu kon niets meer verborgen blijven. De kamer was stil. De woorden van Karim hingen nog in de lucht. Ik heb uw zoon geslagen, had hij gezegd. Ik was bang en ik maakte een fout. De vrouw zei lange tijd niets. Amir voelde zijn hart hard kloppen. Hij keek naar haar gezicht. Hij zag pijn, maar ook iets anders. Iets diepers. Waarom nu? Vroeg ze eindelijk. Haar stem was zacht, maar sterk. Karim slikte. Omdat ik niet meer wil liegen. En omdat ik niet wil sterven zonder de waarheid. De vrouw keek naar hem. Toen naar Amir. En jij? Vroeg ze. Waarom ben jij hier? Amir dacht even na. Omdat ik deel ben van dit verhaal, zei hij. Ook al wist ik de waarheid niet. Ik wil niet meer in stilte leven. De vrouw knikte langzaam. Ze stond op en liep naar de foto van Samir. Ze keek er lang naar. Hij was niet perfect, zei ze zacht. Hij had een moeilijk karakter. Maar hij was mijn zoon. Karim liet een traan vallen. Het spijt me, elke dag. Er viel weer een stilte. Toen draaide de vrouw zich om. Ik kan het verleden niet veranderen, zei ze. En ik kan mijn zoon niet terugkrijgen. Amir voelde de zwaarte van haar woorden. Maar ik zie 2 mannen voor mij, ging ze verder. Die eindelijk eerlijk zijn. Dat is niet niets. Karim keek haar aan, hoop en angst tegelijk in zijn ogen. Vergeeft u mij? Vroeg hij zacht. De vrouw antwoordde niet direct. Ze liep langzaam terug naar haar stoel en ging zitten.
Vergeven is niet één moment, zei ze. Het is een proces. Het kost tijd. Karim knikte. Hij begreep het. Maar, zei ze verder, vandaag heb je de eerste stap gezet. Er kwam een kleine rust in de kamer. Niet alles was opgelost. Maar iets was begonnen. Amir voelde dat ook. Hij keek naar Karim. Zijn oude vriend zag er moe uit, maar ook lichter. Alsof een zware last eindelijk van hem afviel. Later, buiten het huis, stonden ze samen op de stoep. De zon scheen zacht. De lucht was helder. Karim leunde tegen de muur. Dank je, zei hij. Amir keek hem aan. Voor wat? Dat je bent gekomen, zei Karim. Dat je bent gebleven. Amir dacht even na. Ik weet nog niet alles, zei hij eerlijk. Maar ik weet dat we niet meer hoeven te vluchten. Karim glimlachte zwak. Een paar dagen later werd Karim zieker. Hij sprak minder. Maar wanneer hij Amir zag, was er rust in zijn ogen. Op een rustige avond zat Amir naast zijn bed. Denk je dat het genoeg was? Fluisterde Karim. Amir pakte zijn hand. Het was eerlijk, zei hij. En dat is waar het begint. Karim knikte langzaam. Dat was de laatste keer dat ze echt spraken. Een week later stond Amir weer bij de rivier in zijn dorp. De lucht was zacht en blauw. Het water stroomde rustig, net als vroeger. Hij keek naar de plek waar alles was veranderd. Maar nu voelde het anders. Niet licht. Niet makkelijk. Maar open. Hij haalde diep adem. Het is tijd om verder te gaan, zei hij zacht. De wind bewoog door de bomen. En voor het eerst in vele jaren voelde Amir geen stilte meer in zijn hart, maar ruimte.